En dan gaan ze nog een keer met het kampioenslid lint om de nekken. Meestal sleuvelt dat, is het je dat het weer gebeurt. Kampioen 2018. Moedigen nog één keer aan. Jurre 495. En de reservekampioen Menne 496. Ja, dan worden wij vanzelf ook griezelig rijden hoe Jelmer Chardon op dit tweede kampioenschap reageert. Ander Faber, als het goed is, dan haast hem bij die. Jelmer Chardon voor het tweede hier op Riegen, de winnaar. Lokwees, hoe groot is deze dream die uitkomt? Ja, geweldig. Vorig jaar een grote dream. En dit hier is nog een grotere dream. Heel bizar, heel bizar. Ja, waar zit dat bizarre in? Oh, ik zag gek door de radio. Ik zag de lijnen vol met druk op. Vorig jaar wie een beetje de underdog. En toen hier niemand verwacht, ik zelf net wel dan goed hinder weer. Dit hier, ik bedoel van de week wie hier al. En wie best wel een soort druk op. En het bad al je maar. En ja, hij roen hier. En nou dat roen ik niks geleerd. Hinder is 100%. En het hinder het oppakken. Ik denk nog beter als vorig jaar. Heel bijzonder, ja. Anita, direct bij je vanzelfs. Maar wat ik wel opvoel, ja, jullie weer mooi stabiel. Hij leeft er met alle hier. Volle stabiele nog eens vorig jaar. Het is bij jonge hinders. Hinders maar erin groeien. En je zorgt gewoon dat het nou beter wordt. En ja, dat is hinder maar tiert. Ja. Dan zorg ik Anita, de trend komt bij de fokker. Dynam die maakt je kop rond door de bak. Hoe kan het als toen zo rustig bent? Ja, misschien een beetje onder de indruk. We zijn wat rustiger. Maar ja, het is gewoon heel bizar. Ja. Jullie komt nog een mooi richtje in van hier die het 2 keer op Rieren gewonnen hebben. Ja, absoluut. Absoluut. Ja, misschien wat rijden, misschien keer er nog met achterna. Hebben we die druk met, hè? Ja, het is nog een jonge hier, dus ja, jullie ken ik nog wel even mee. Ja, absoluut. Absoluut, ja. Hoe zullen je hem dit vieren? Ik denk dat we dit heel goed kunnen vieren, ja. Hoe is het voor jou, Anita? Heel bijzonder weer, ja. En over de tweede keer maakt je misschien nog wel extra mooi. De eerste keer dan denk ik, wat gebeurt er al hier? En nu weet je een beetje hoe het rent. En ik ben nu misschien nog wel enthousiaster. En je weet ook hoeveel moeite het kost om hier te komen, om de kampioen te krijgen. En nou ben je het weer hellen, dat is wel heel uniek, ja. Zit de machine die beker? Daar hebben we hem. De enige echte. Hij mag maar huis. Ja, nou, je zullen een feestje vieren, denk ik. En dat feestje, nou, dat is net alleen Joen, dat zullen komende weken nog wel trots zullen, denk ik. Je gaat me heel erg van genieten, absoluut. Lokweeske. Dankjewel. Jelmer Chardon en Anita Chardon, die de winnaars van de Hierste Keuring 2018. Voor haar begint het hier top.